Piet zei dat er wie in zuidelijk wezen zoer, dus wie er noordelijk. Ja jongens, dan met de route even oorsom. Mannen, stuurboot om! Stuurboot om! 1, 2, 3. Stuurboot om! 1, 2, 3. Nou, toen snapt het al hier in de koele starten we. Nou, de eerste start weer waardeloos. Beert Mink wordt je boven de ton drukt. Maar onderwijs weer een heel soort partijen door de start. En dan wordt er sketten en dan wordt er de rede bal hijst. En dat betekent dat de hele start weer onnemen. Nou, de tweede start ging ik mis. Zelfs Snitsalloederlijn die dat 2 keer joert. En dan komen de oren erachteraan, maar die val je snits altijd. Maar dat ging dus weer verkeerd. Nou, de derde start dan. De bovenin, daar is het wat druk al. Ja, Jervingen weer trouwens de partij, die moest weer waarom. Die zit er helemaal onderin. Die zong hem daar voortgingen aan de rechterkant. Maar hier bovenin, daar zit de man die het helemaal wijzen maakte. Dat toentje wat je meer, dat is van Jervingen. Maar Lemmer komt er heel mooi uit. En die oren eigenlijk, ik wil. Ja, maar Lemmer, dat liep erop dat dat heel mooi wijzen zoeken. Geen enkel probleem. Want Grauw die daaronder zit, die koe net voortkomen. Net één koe eigenlijk voortkomen. Ja, Snits koe de slag meidje oer stuurboord. En Slits maakt hem op tijd. Want die wist dat hij bij die tonnen, daar moest er weer op bakboord komen. Want oors ben je net baas over de situatie. En dus toch douwen even jeder draaien. Dan naar de tonneta en dan ben ik baas. En dat wie ik. En daarmee weer hij Snits vanaf het begin eigenlijk op het eerste plak. En die zou dat absoluut net meer verspillen. Komt de Zuidwesthoeken daar efterom. En ik denk dat hij het wel redt om als het ware op de tonnen te komen. En dat weer een knappe prestatie. Dat weer trouwens drok, ja alweer. Ja, dan moet Lemmer eigenlijk erbij wijzen. Die ziet er al. Nou, de winst beginnen wordt nogal wat lulkig om, maar ze dienen helemaal niet verder. Nou, ik zei het al, bij de tonnen komt Snits dan om. En dan komt prachtig zijn zeiltje oer. En dat komt dan krek boven uw cameraman uit. Dan kan je hem zien hoe dat al die met krachten gaat. En zo'n prachtig plaatsje van het Hulleveld. Wat achter Snits aankomt. Met de Zuidwesthoek op het tweede plak. Met Lodewijk Meter op het derde plak. En al die oren die komen daar achteraan. En dan gaat het van de wien mooi niet meer jonker elkaar als achter elkaar verzeld. En dan krijg je al je spannende situaties bij de boeien. Zuidwesthoek redt het voorlopig op om op het tweede plak te blijven. Maar Skworan is scoort. Skworan jongens, Skworan. Want je moet erbij blijven. Want je moet elke centimeter telt in dit geweld. Nou, Huzem en Jouwere gaan er dan om. Ja, en dan komt die orenbubs al. Komt dat goed? Komt dat goed? Ja, Lemmer kent er ik om. En Sjors, hoe mooi. Netjes dat het al je het gaat om centimeters, maar het komt helemaal voor elkaar dat ze als ik zag zenuwen aan midden even weg gewoon zielen, even weg goed alle jaren in geweer komen en dan komen ze centimeters van centimeters achter komen ze al hier om tonnen. Wat zijn Jennewoord komt erom, dan komt Drachten achterom, maar daar leidt nog ingen tussen Grauw denk ik. Nou en zag je dat aan ingen triet wij terug het hullespul even de hullevloot deun achter elkaar en ja ergens in de vierde weten ze dat die vervelende Douwe Visser van Snitsleid. Dat hij al 4 voorleidt. Maar de rest komt er prachtig achterom. En ze jouwen elkaar al hier de romte. Die er net in alle gevallen is. En soms moet je even belierslaan. Ja, krijg als de hele mannen hier. En krijg als het Langwaarde nou ik aankomt. Die zitten eronder en die kennen er net meer goed achterkomen. Dus die moeten eigenlijk volslijn direct reageren. Maar het is een prachtig beeld van een hele mooie zielerij. Waarbij Huzem goed trots heeft. Huzem die denkt van eigenlijk kennen we dezelfde presentatie als Juster. Wij kennen zielen gewoon de Zuidwesthoeken voorbij. En dat zielen ik voorbij. Dus Huzem op het tweede plakje. En hij komt ik naar voren. Naar zijn valse start moest waarom Pieter Brouwer van Jervingen. Die komt er weer prachtig tussen. En zo gliert het Hulleveld dan in elkaar. Maar er gebeurt er even wat. Weer achter die zeilen had Lemmer een probleem. Die zijn oorvaring kwam. En die mat de fok zakje die dat show hem. En dan show hem dat de wetterstangen kapot is en de loop er net meer helemaal de rug voor zit. En dat betekent dat Lemmer naar de kant mat. Hier ik een protestvlagje bij jou zitten. Dat wie genoeg. Ja, en dan show je zaad hulle beeld. Het zit zat tegen bij elkaar. Die man die gaan dan hoe dwars. En dan komen ze bij de tonnen weer bij elkaar. En dan zit het al je deun op elkaar. Zorg hier naar de mannen die om de tonnen gingen. De Zuidwesthoek man. Ze lezen nog krek voor. Maar oh, daar komt Grauw al aan. Ergens uit de middenwoord wij jagen. En hij rent uit. Hij rent het Hulleveld. Ja, net een snitslijt nog verder voor.
Maar die show was wel weer. Maar hij leidt een mooi eindje voor. Hij wordt zuiver al rustig. Ken ik samen een tweede plak zielen. En daarachter, ja, daar is het alweer deun. Bij elkaar, daar zitten ze soms te razen en te roppen van ken we er wel achterlangs, ken we er ik voorlangs, hoe zit het in elkaar? Ken Grauwje nog, die maakt er achterlangs, maar ken die dan de tonnen nog rennen? Ja, die kan de tonnen nog rennen, want Douwe Visser krijgt hem omheen en wij hadden net goed zien hoe die tonnen er zijn aan ziet, maar dat kon net in. Maar ik denk dat er de tonnen wel vrij zijn. Ja, dat klopt het wel. Die had er vrij in en dan kan Douwe op naar het tweede plakje. Nou ja, zo'nzelfde situatie slaagt het bij Wals 1 net. Wat zijn mij dus net draaien van de jouwer. Nou, die stiet ik in zien rjocht. En dat betekent ik dat die jouwer jeder als wat zijn om die tonnen gaat. Nou, zo gaat het aan 1 3 2 terug te stellen. Is er nog een situatie tussen Wals 1 en Jereveen? Het zeil over de orenkant, stuurbord. Nou, dat is een protestsituatie. Dat maar we aanstaan maar eens even jaren hoe dat uitpakt is. Of als het al uitpakt is te meesten. Maar dat die dus een duidelijke foute situatie. Maar hij is de absolute winnaar van Joert. Een eind voor op de rest. Geen enkel probleem had. En de weet dat wist van het begin. Dit is Siwawe, Douwe Visser. Maar daarachter gebeurt nog wat. Want dan zit Huzem, die zit in die commotie, die gaat vaart Douwe Visser van Grauwla. Dan denk je, dat is clear, dat is vlak voor de finish. Maar ja, als die ene stuurbord leidt een orenbakbord, dat komt dan op de orenkant weer om. En Douwe, de Huzem, die gaat op stuurbord. En Douwe Grauw die stiert in zijn rjocht. En dat betekent protest. En dat betekent dat de protestvlaggen hiest wordt. En Huzem zult daarin beliers jaarmatten. En Douwe Grauw die wordt de tweede man. En Huzem die gaat naar het 14e plak in deze wedstrijd. Nou, dat is duidelijke taal. De uitslag dan even van Joert. Snits wint miljoenmacht bij het Sjoen. En Grauw wint dat protest en wordt dus tweede. De Zuidwesthoeken trets. Drachten wordt vierde. De Jouwer vijfde. Jennewoord zegt de Bols het zonde. De hele mannen wordt achtste. Het Jereveen voorlopig nog negende. Er is een protest. De Langwaar wordt ziende. Olfde wordt Ljouwert. En dan op het 12e plak wordt zijn. Daar rint dat protest dus ik. De Lemmer is er uitgegaan, dat hebben we zien in het verslag. En Eerme Lodewijk, Fitjen. Wat zijn en de hele mannen stiet lijsten.